welkom bij deze Worship Experience. Dit is de tweede Worship Experience van Marcella Roosevelt Zeeuw. De eerste werd in maart van het vorig jaar gehouden. Maar deze ministry, of zo u wil, bediening in zang van Marcella is reeds lang gestart. Maar officieel werd de eerste video op 21 juni 2021 gelanceerd via YouTube. Daarna werd het YouTube-kanaal geregeld aangevuld met geestvervullende liederen in inderdaad het Surinaams of zoals wij het kennen, Sranganton. Het schrijven van Surinaamse teksten voor bestaande liederen begon met het lied Masra mi e bribi in you, in het Engels Lord I Believe in You. Het doel van de start van het schrijven en vertolken van liederen is om hoop te geven en aanmoedigingen te brengen in de vorm van muziek, bestaande muziek, maar dan in de Surinaamse taal, zodat het voor elke Surinamer verstaanbaar is. Let wel, de liederen zijn geen vertaling van het originele, maar ze zijn geschreven met een boodschap of aanmoediging in de geest van het origineel lied. Het programma van vanavond bestaat uit 2 delen. Deel 1, Suku fu Masra en Akrakti fu Ing. En vervolgen met deel 2, die de titel draagt De Tiri en Wakti Tapu Masra. De vocalisten voor vanavond zijn Denise Piquet Polak, Tersa Joyet, Ellen Terborg Douglas, Hanna Bernstein Balker, Merel Hoepel en Fabian Rusveld. De toetsenist is Alfred Meijhoven. U mag zich op dit moment voorbereiden op een avond vol Gods woord, aanmoedigingen en boodschappen van hoop in de vorm van zang en muziek. En natuurlijk een daadwerkelijke ervaring in aanbidding. Wanneer een naam wordt genoemd, denk je, die is beroemd. Of berensterk, of architect. Of kan ook steenrijk. Hangt er maar vanaf hoe je het bekijkt. Zo is het met God. De aarde laat uw heerlijkheid zien. De sterren eromheen getuigen. Zelf kleine kinderen die zuigen, zij het met hun onnozele lach, geven zo blijk van uw macht. Uw vijanden die moeten zwijgen bij de schoonheid van uw sterrenpracht. Maar de mens met al zijn geweldigheid zinkt in het niet en is maar een kleinigheid. En toch, hoe is het mogelijk, denkt hij aan ons? Ietsje lager dan de engelen, desondanks met grote eer en macht. Een heerser over alle dieren, zelfs de olifant, de walvis, de woudos. Ja, de vogels in de lucht, de dieren heel diep in de zee. Van sommigen is er geen weet. U
hebt de mens die macht gegeven. Uw naam zij geprezen. Uw naam zij geprezen. Uw naam zij geprezen en dat is de naam die wij ook vanavond zullen prijzen. De naam van Jezus, Gods Zoon, die voor ons gestorven is en zoveel liefde heeft voor ons. Vanavond, mensen hebben zoiets van, oké, je schrijft die woorden. Ik wil ieder gelijk vanavond corrigeren. Ik schrijf die woorden niet. Ja, ik kan zeggen, God geeft me de woorden, maar ze komen echt uit Gods woord. Als u het niet gelooft, het volgende lied bestaat alleen maar uit Bijbelteksten. Dus wat u ons hoort zingen zijn alleen Bijbelteksten. Gevonden in Psalmen, gevonden in Johannes, gevonden in Romeinen, Filippenzen. Alleen Bijbelteksten. Om aan te geven dat Gods woord zo bijzonder is. En dat het ook geschreven is om te zingen. Amen. En dat zullen we vanavond doen. Jeremia. You besap me force you, put me in me ma bere. Masragado fai you lo mi so. Me waka kruk tutu, ala day me make foto. Masrami no arti dat na true. Da bumbi gitranga true lobby fu masragado. Ah bigi sotak e carvi empi king wins fa ago. You know man buying, you know man piping. God oh mam chingelibi da bombi gitranga true lobby fumasragado. Mag meezingen. Awinzi mepsalini. Awinzi mepsalini. Mandudu das servi. Miro e frede. Mikaio de nagami. You think Mino e fede, e Charlie los noblesi, diabli non contrasti, Mino e fede, e Charlie los noblesi, che non ti non ritmi, Mino e fede. Vuortu no sari, fuki utangi. Wondru baridresima Yehovah you nagado you ne wansari fu make we free fu di bri Santa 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 Masragado amanti na ebende before bende na ebende before bende asmane libi oi gire kimbi you erigeri utego in glory.
You will charm me alla day. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. You will charm me alla day. Squalla no vergiti dinge proberi you pribi sami sabi fumigado e lobi e khana tak e wawang e charmi in milibi alade. You sa come back, give me no one pain, no one problema. Hope to know where is Nanga you must tego. You love me, you hana. You charm him here libi. Futego mi sa singi. Charm me alla day. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. You will charm me alla day. God on I'm fancy. No one's mane broke me. God on I'm me no everyday. With you, Father, no. Masra etangari you. Ye pide, lo bide. U mag het proclameren. Gadonam festi. No was mane bro. Gadonam mise. Frede, bis you fadono, masra tankari you. Ye bide, lo bide, sankang was mi sondukri. Awondru bari bru. Dat alleen hoor. Dat alleen. En sankang mek mi heribo. We zingen Masra e Brudulo fu ibriwa.
Het maakt je blij. Het maakt je dankbaar. Het maakt je hoopvol. Als je depressief bent, word je helemaal optimistisch. Dat doet dat wonderbaarlijk bloed van Jezus. Het verlost, maakt vrij, geneest, maakt heel. Jezus. Gadonam fesi, no one's man broken me. U mag het alleen zingen. Een van ons om te komen. We kan jepide en lobide. Dus alles maar kan komen naar één. Oké, het eerste gedeelte hebben we de Heer gezocht. We hebben geproclameerd. We hebben gevraagd. Maar we hebben onszelf ook aangemoedigd. Het tweede gedeelte gaan we geduldig wachten. Maar wanneer men zegt dat je geduldig moet wachten op God, wil dat niet zeggen dat je stil moet zitten in een hoekje en moet wachten. Het betekent dat je ook mag verblijden alvast op wat zal komen. Maar meer nog, dat je ook alvast je kan verheugen, je kan lof zingen. Je kan make plezier aan Masra, toch? Vele mensen zien het volgende lied als een strijdlied. Ik persoonlijk ook. Omdat de eerste, wanneer ik steeds weer naar de woorden luister, dan heb ik zoiets, dat herinnert mij er steeds aan dat ik die tekst niet heb geschreven. Want het zegt, te dingen tak, dis no man do, je no man do this, you, zomaar you want it, nee. Maar de nooit no she san God ook kan doen. Want hij doet het door ons. En dit is echt, als u zoiets hebt van nee, dit spreekt mij aan vanavond, dan mag ik het ook merken. We zijn niet gekomen om te zitten, toch? We zijn gekomen om de Heer te loven en te prijzen. De dingen tak die no man doet. De dingen tak je pino de. De no sap sangado kan doen. Kraakt die dena in june. Den taigi mi no meke. Den taigi mi famolasi. Den nooit no shisa you bendu. Kraakt die dena in june. Kraakt die de in Jezus nee. Pur no et do boom. Brokom actief dongro. Gado me brivi in you makti. Den takan no mando. Ma je do bigi wondro. Gado me brivi.
Weet u wat geloof doet? De Bijbel zegt het ons. Als we geloof hebben als een mosterdzaad. Ik ben het gaan opzoeken. Ik wil zoeken hoe groot is een mosterdzaad. En je ziet het bijna niet. Zo weinig vraagt God van ons. Zo'n klein beetje geloof moeten we hebben. En hij kan bergen voor ons verzetten. God is goed. God is goed. God is goed. Wat er ook gebeurt. God is goed. Maar gaat het moeilijk. God is. Ook al ben je te neergeslagen. Una money. We binnen. We hebben het moeilijk. We hebben het zwaar. God is goed. Ook al zie je het licht niet in die tunnel. God is goed. En daarom verhogen we zijn naam. We verhogen de naam van Jezus. En dat zingen we ook in het volgende lied. We zeggen, Heer, Jezus, we open je ning na Hij. Masrabika you blessi uno. Allah day. We staan niet stil bij de zegeningen die we elke dag ervaren, ontvangen. En ook gewoon zien. We zien bepaalde dingen als vanzelfsprekend. Ja, we hebben een huis om naartoe te gaan. Weet u hoeveel mensen geen huis hebben? We hebben vervoer waarmee we zijn gekomen. Weet u hoeveel mensen geen vervoer hebben? Of benzine om in te zetten. Misschien hebben ze het, maar niet eens benzine om in te doen. Eten, kleding, gezondheid. Want dat is ons grootste goed. Want als we niet gezond zijn, mogen we alles hebben dat deze aarde geeft, maar we hebben dan in principe niets. Maar het grootste dat we moeten hebben is Christus. Want als je dat niet hebt, als je Hem niet kent, als je Hem niet hebt geaccepteerd, dan heb je echt niets. En dan is dat een heel groot probleem. Dus Jezus, we open je ning naar Hij. Jezus, we hopen je na Hij. Masra, je blessi mi ala day. Yaga do boom, abong futru, ala sami ap yugio masra grantani. Yaga do boom, abong futru, ala sami ap yugio masra grantani, masra sami ap. Samia Yuki Mia te prisiri Libi Pai and Pai Brudulona Calvari Mino man praxeri Fami po malibi Sondra Yulopi praxeri Fami po malibi Sondra Yulopi E singi di grata Jesus Ve hopo yunena hey Masra Ye blessi mi ala day Masra mi lobi te me hopo you ning na hey Fudi you de na mi se and ye blessi mi ala day
mia te prisiri, livi by and by me free. Mi egi krakti, no be ma making me free. You are balamakti, you tell it na me say. Mi egi krakti, no be ma making me free. You are balamakti, you tell it na me say. Jesus. Make me apoio nena, de que fale vivo de, paciência lobino de, mas travo de o sabe, make me apoio nena, no be mame que me free, you are balamakti. Let not say mi egi krakti, no be ma making me free. You are balamakti, let not say. Fudi you de let not me say, and you blessing me alade, mas rasamia balasamia me apoio nena, me apoio nenia, apoio nena, mas ragado mi lobite. Dat is echt hoeveel ik van God hou. Me no want to give you glory. Food and blessing all day. Kami sabi taki no de wati. For your lobby masraf through minele. Nami breiti you nami gado.
Ikayo fos belobi mi. Mi no man kibri abo nyusu disi. Vai you come make the one de privi confri. Grantani, grantani, make we sing it. Grantani, mi konu, hai mi konu, masrayu pigi, metakiyu tangi, masrayu bu. Grantani, mikonu. No dry you fesigimi. No pot you connecti na wasi na in you atibrom. Na you na mi jepi. Che gado, di verloos mi, no dry you bakagimi, no gwelip mi. No gwelip mi, masra. No gwelip mi, me beg you. No gwelip mi. Je hebt het gehoord in het vers daarnet. Bij het schrijven hiervan liet het me denken aan Saul. Toen, ja, het staat, Gods geest verliet hem. Maar wanneer je het licht uitmaakt, is er automatisch duisternis, toch? Het is niet dat God zijn licht heeft genomen. Saul heeft dat licht uitgemaakt. Hij wilde niet meer naar God luisteren. En dan was er duisternis. En we lezen allemaal in de Bijbel hoe hij zich voelde. Hoe gek hij werd, hoe gefrustreerd hij was. Waar hij overal spoken zag die er niet waren. Dus in dit lied bezingen we het vers dat we daarnet hebben gedaan. Heer, nog wel liep me begio masra, nog wel liep me. Ewo prisiri ini masrane. Oh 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 oh. Prisiri ini masra alate. Ya prijzen a santaning fu Jesusi. Yubu fasi naf mi heri libilanga. Prisiri ini masrande. Prisiri ini masra alate. Ya prijzen a santaning fu Jesusi. Ya yubu fasi naf mi heri libilanga. Me begio, masra no gwelimi. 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 Noti kamprati
dede, no wa ye, di happy krakti, sambe tu before, ne puru you lobby, masra me singi fa you biggie, you farlu sumbi, and you dressy me, how insi me creneti, mantenga jar prisiri, you boom fasi, masra, yanaf mi heri libi, langa, me beg yo, masra, no gwelimi. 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 No, ba. Begi, krakti, fuseti, yulibi. Me beg yo, masra, no gwelimi. Masra, amakti, fubroko, alasiki. Me beg yo, masra, no gwelimi. Als u niet wil dat de Heer u verlaat, dan mag u met ze meezingen. Me beg yo, masra, no gwelimi. Zo makkelijk gaat het. Gewoon meezingen dat de Heer ons niet verlaat. Me beg yo, masra, no gwelimi. Zo eenvoudig. Masra, no gwelimi. En zoals ik aan het begin zei, voor zij die misschien laat zijn gekomen. Je hebt niet altijd muziek nodig, weet je. God heeft onze stemmen zijn muziekinstrumenten, hoor. We kunnen onze stemmen verheffen en het klinkt zo melodieus. Soms lijkt het alsof je in de hemel bent. En toen ik het hoorde, toen we oefenden, toen had ik zoiets van, soms zonder muziek klinkt het soms misschien zelfs mooier, ne? We gaan de proef op de som nemen. Me beg yo, masra, no gwelimi. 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 Proef op de som. U mag het thuis ook proberen. Al is het in de badkamer. You de waarti, no asma edoro you mati, fu ala sa you do give me, grantangi me sing if me ati. Glory, me singi ambegi, nangasaka fasi, jami defu, giga do glory, me singi ambegi, nangasaka fasi. You did.
God all glory. We sing and beg you. Nangasaka fasi. Jamide. God all glory. We sing and beg you. Masra Yudewati. We krijgen nu dan de afsluiting van de avond. Amen. Stay blessed. En natuurlijk op gepaste wijze afsluiten. Bika na gado verluswi en na ing we moest je glorie. Toch? En nou aan die de. En daarom geven we hem alle eer. Ik dank God voor de ondersteuning in het bijzonder van mijn man die... Mij wordt een beetje moe van me wanneer ik schrijf en zing, snap je? Hij is eerste klankbord, hij is jury, hij is screening, hij is alles. Spreekt het tot je. Wat voel je? En hij doet het met alle plezier en alle liefde. En hij geeft ook hele kritische, maar goede feedback. Waardoor wanneer ik het breng naar de mensen, dat het dubbel godsleiding heeft. Want hij wordt geleid door God, ik word geleid door God. En dan krijgt u
die dubbele zegen, die double blessing waarover men het heeft, toch? Nou, bij het slotlied ga ik het woord laten voor het grootste deel, hoor. Ik ga beginnen en dan gaan zij voor u afsluiten. Ja, toch? Ik heb al meerdere keren gezegd dat ze geweldig zijn. Maar ze moeten ook goed afsluiten, toch? Yes. En dit is geen onbekend lied. De woorden zijn heel gezegend. Het is echt een herinnering eraan dat we tot onze laatste adem God moeten verhogen. Halleluja, nagado verlusui, na eng muskis glory, ya awan di de, en na alpha en omega, a fosi en a kriboy wang, gado masra, ya na ewa wang, yet me sing hallelujah. Laten we het nog een keer zingen. Halleluja. Halleluja. Nagado verlusui. En muskis glory. Ja, awanide. En na alpha en omega. A foxy en a kriboy one. Gado. Wie oud was, dan gaan we u nu laten horen. Wie oud heeft gezongen gedurende de hele avond. Soms weet je het niet, toch? Als wij zingen met zo'n partij als men zingen, toch? Ze gaan voor u zingen. Glory we zingen. Oud. Sopranista. Maar het klinkt altijd mooi als iedereen het zingt. Toch? Alle partijen.
U mag nog bij de bar langslopen. Ik wil graag de mensen zien die zijn geweest. Dus ik hoop u nog even te kunnen spreken. Wel thuis. And God bless you. Stay close to Jesus.